elkaar. Ze stonden er vandaag allemaal weer langs de lijn. De trouwe supporters van Ovios. En ze spraken er allemaal schande van. Dat iemand het gewaagd had een kerstboom op de middenstip van het hoofdveld te plaatsen. Nee, dat is niet goed. Maar je weet hoe die lucht is. He? Even leuk willen wezen, maar we zo zeggen. Of denken dat ze leuk zijn. De 72-jarige terreinknecht en bestuurslid Thijs Brink ontdekte vanochtend de boom. Hij verwijderde hem meteen en heeft geen goed woord over voor de actie. Ja, dat noem ik losers. Dat ben geen mensen. Want waar wij op een gegeven moment een hele week hier met vrijwilligers de boel voor elkaar hebben. En dat dan op een gegeven moment de nacht dat hier dan de boel vernield wordt. Nou, dat lijkt nergens op. Want die boom op de middenstip, ach, die is wel weg te halen. Maar ernaast is ook met een schop een vee in het veld gespiet. En Ovios speelt vandaag de derby tegen VSCO 61 uit het naburige Oosterwolde. Vroeger was het harde neid. Ja. En nu ook weer, zou je denken, toch? Ja. Nee, dat geloof ik niet van. Nee, ik kom regelmatig bij VSCO, maar dat is niet zo. Ook VSCO is geschokt. De club hoopt dat de vandalen zich melden, zodat ze de schade kunnen vergoeden. De gaten in het veld zijn inmiddels dicht, maar de wonden die geslagen zijn, blijven zichtbaar. Kijk, als je op een gegeven moment nog een beetje met de aandacht besteedt, dan steek je die zooi er netjes af en leg je ze aan de kant. Maar net als een wild west ben ze bezig geweest. Nou, dat herstelt zich van het jaar niet meer. Er gaat de wind erin, dus dat blijf je eeuwig zien in de akkers.